Hallo allemaal. Hallo Ilse en Maartje, welkom. Hi, hi. Hi, hi, hi. Hoi, hoi. Hi, we gaan het vandaag hebben over een nieuwe klas die eraan komt, die Experience. Die we voor het eerst gaan doen in Nederland. Bij jou in de buurt, Maartje. In Gelderland. In Gelderland, inderdaad. In Lievelde. Gelderland. Ja. Lievelde en ook online. Die Experience, eigenlijk een eendaagse met 2 specialty classes van Talk to the Entities, praten met de entiteiten. Eigenlijk een verdiepingsdag. Dus, en wat mensen vroegen van, oké, waar gaat het nu precies over? Wat is dat? Ja, waar gaan we het over hebben, ladies? Over geld. Over geld. En over relaties. Ja. Een relatie met geld. Ja, en ik denk dat beide, dat is zo gaaf, want beide gaat natuurlijk heel erg over ontvangen. En hoe meer je dat ontvangen een beetje vast hebt en beetneemt, hoe meer dat eigenlijk ook de relatie met jezelf gaat verbeteren, maar ook met geld en ook in relaties. Ja, en entiteiten zijn daar gewoon echt een speler in, omdat ze je op een hele andere manier gaan uitnodigen om eigenlijk dat te gaan ontdekken. Je kan met mensen denken van, oh, dat ontvangen. Maar hoe vaak is dat gerelateerd eigenlijk aan deze realiteit? Dat geldt ook, hè. En als je dan het onderwerp entiteiten eigenlijk erbij gaat nemen, dan is er ineens zoveel meer mogelijk. Want ja, kunnen zij geld creëren binnen deze realiteit? Ja, mogelijk. En hoeveel meer elementen van eigenlijk bijdragen en geld hebben zij in petto, die je wel wil dat moet zijn om te ontvangen. En waar je dan je ik merk hoofd het, uit mag schakelen. Yes, hoofd uit. Yes. Ja. Ja, ik merk het zelf heel erg met het opstappen. Dus dat je merkt van oké, ik vind het heel leuk waar ik mee bezig ben. En ik merk dat mijn bedrijf verder wil. En dan, weet je gaat verder. En ik merk heel erg dat die co-creatie met de entiteiten, wat voor heel veel mensen super nieuw is. Zo van, met entiteiten, wat is entiteit? Is dat spoken? Moet je daarmee co-creëren? Voor je bedrijf? Dan snap ik niet, doe ik niet mee. Dat zoveel uitzet. En dat ben ik zo nu aan het bekijken, aan het ontdekken. En ik zie ook, Yasudara, hoe jij daarin gaat. En hoe je ons daartoe uitnodigt. In ieder geval mij nodig je daar mega toe uit. Ook met die energy pools van... kijk groter. En welke bijdrage wil jij zijn in de wereld? En waar zet je dingen uit? En waar je misschien juist zelf een mega capaciteit hebt. Of nee, waar je jezelf mega verkeerd van maakt. Dan zit je op capaciteit. Dus als je denkt, oh, dat heb ik helemaal niks van mij. En hoe harder je zo doet, oh, dat is niks van mij. Hoe meer je daar misschien hebt te ontdekken. En als je dan kijkt in de buurt waar ik ben opgegroeid. Wat ik doe is sowieso al anders. Is sowieso al nieuw. En dat anders zijn, daarin gaan staan. En dat delen met de mensen. Dat vind ik erg leuk. En nu merk ik van dat het dus een stapje verder wil. Dankjewel. Ja, het leuke is natuurlijk ook, dus soms voelen we het sting van, oh, ik ben zo alleen. Heel veel mensen die dat hebben, denken, van, oh, ik ben zo alleen. Maar wat als je eigenlijk nooit alleen bent? En wat als je daarin ook echt op een andere manier andere wezens kan gaan ontvangen die er altijd zijn om bij te dragen. En het woord entiteit is natuurlijk heel breed, maar ook onze businesses zijn entiteiten. Als je boeken schrijft of wil schrijven, het zijn allemaal entiteiten. Wat je ook creëert, zeg maar, een energie die je heeft, is een entiteit. Nu gaat deze klassen gaan echt over, oké, wat kan je allemaal eigenlijk gaan zijn met entiteiten, maar ook hoe kan je gaan verdiepen, want er is natuurlijk de introductie, er is de 2,5-daagse beginning class. En daar zie je eigenlijk een overall picture van de tools, de basistools die je dan kan gaan inzetten. En wat zo leuk is aan die specialty class, dat we echt, zeg maar, in deze dag gaan we eerst, zeg maar, 2 uur volle bak duiken in entiteit en geld. En dan vervolgens entiteit en relaties, of the other way around. Maar we gaan echt in dat topic gaan duiken, zodat je ook gaat zien, wauw, hoeveel relaties bijvoorbeeld ook worden beïnvloed door een gewaarzijn van veel meer energieën dan alleen maar de persoon met wie je die relatie probeert te creëren. En dit kan een relatie zijn, een liefdesrelatie. Dit kan een relatie zijn, zeg maar, met je kind. Dit kan een relatie zijn met vriendschappen. Waarin soms het gevoel zal zijn van, oh, ik kan die persoon niet vertrouwen. Of er lijkt zoveel gaande. Dat soort dingen. Waar soms echt
echt helder worden over waar je van gewaar bent. Want je bent je er al van gewaar. Maar dan helder worden over, wat is dit nu? Wat is er nu gaande als er hier niks verkeerd is? Weet je, hoe vaak kijken we, dit is heel vervelend, het is verkeerd. Wat als je kan gaan zien naar waar ben ik me van gewaar en gaat dit werken? En van daaruit kan gaan kiezen. Wat heel anders is dan vanuit die juist of fout. En ook een heel ander perspectief zal geven in elke relatie die je creëert. Ook met bijvoorbeeld mensen die je werkt. Want sommige mensen die hebben zoveel gewaarzijn van entiteiten, maar die kijken daar niet echt naar. Het is een heel gebied wat drama creëert. En als dat niet is wat jij zoekt, bijvoorbeeld met het oprichten van je zaak, dan kan het misschien een soort van reacties creëren of dingen binnen je zaak, binnen jouw leven. Maar je denkt van, goh, als ik daar nu maar eens wat meer gewaarzijn over had en echt kon toegeven. En ik herken ook een stukje behoeftes. Hè? Dus waar heb je het stukje van, maar dit heb ik echt nodig. Of mijn bedrijf heeft dat echt nodig. Of zo en zo moet ik eruit zien, want dan werkt het. Dat ook helemaal niet samengaat met het co-creëren met entiteiten. Want jij moet dit, heb je besloten. En je sluit uit van wat voor bijdragen zij voor je kunnen zijn. Op een hele subtiele wijze. Dus ik ben zelf heel benieuwd hoe ik daar stukjes kan openen. Wat ik wel merk dat in de vraag hangt, maar dat ik nog niet helemaal bij kan of zo. Ja, dus, dat echt loslaten van vorm en structuur en echt naar dat ontvangen gaan. En dat is echt een ding wat deze dag echt een uitnodiging is om te beginnen, zeg maar daar, of echt een stap in te gaan zetten. Van oké, wat is er nog meer mogelijk bij te ontvangen? En ja, ik denk dat geld een heleboel dingen oproept bij de meeste mensen. Een heleboel vorm en structuur en betekenis eigenlijk. En als je dat gaat opentrekken, ik heb net 2 keer de klas geld en entiteit en was 2 keer zo anders, wat fantastisch was. Want, zeg maar, je vertrekt op een bepaald punt en met bewustzijn hangt er vaak zoveel omheen en onder. Wat als je dat niet erkent, eigenlijk wordt het moeilijk om duidelijkheid te krijgen. Wordt het moeilijk om jouw realiteit te creëren. En wordt het echt makkelijker als je gaat kijken, oké, waar kunnen we heen? Welke bijdrage is er mogelijk? En wat zal het vergen om echt te erkennen wat echt voor ieder van ons onze capaciteiten zijn. Met geld, met entiteiten, met relaties. Als het niet hoefde zoals anderen doen. Dus het is the experience. Er is ook een lunch inclusief. Er is een heerlijk Talk to the Entities t-shirt, wat er ook bij hoort. Ik ben een half jaar geleden volgens mij begonnen met het idee om eigenlijk Talk to the Entities merchandise te gaan neerzetten ook. En iedereen die de shirts nu heeft ontvangen heeft echt zoiets van, oh my god, de kwaliteit is zo heerlijk. Maar ook de bijdrage van die spoken. Het brengt echt iets teweeg eigenlijk. Dus die krijg je er ook bij. En dan verder hebben we natuurlijk die 2 intro-klassen specialty, waardoor we echt een deep dive gaan doen. Dus ook als je al de beginning klas hebt gedaan. Wil je daar nog verder in? Wil je graag meer gaan zien van oké, hoe kan ik nog meer met entiteiten creëren? Waar kom ik ze tegen in relaties dat ik ze nog niet herken? Wat is er mogelijk daaraan voorbij? En we zitten op een hele mooie oude hoeve. Welke entiteiten willen daar nog bijdragen? Dat. Ja. En dat is echt zo'n soort van, ik denk zo'n 1000-fout. Als je echt die tools gaat gebruiken van hoeveel meer kan je je business nog gaan uitbreiden met wat je kan faciliteren met hen. Wat je kan creëren met hen. En soms zal het zijn met sessies van mensen. Hun directe bijdrage, hun indirecte bijdrage. En er zijn echt miljoen manieren. En als je gaat openbreken en dat gaat beginnen ontvangen, dan zul je die mogelijkheden ook echt zien. Dus, en vanuit plezier ook echt. Dus het stukje entiteit heb ik wat nogal zwaar gepakt. Maar het is echt, als jij hiervoor openzet, het is dus een natuurlijke eigen capaciteit die iedereen heeft. Weet je, ook met kinderen, zij zijn die capaciteit. Dus waar zetten wij dingen uit en waar kunnen wij meer gaan vertrouwen op wat onze natuurlijke staat is. En dus in connectie met alles. Zoals ook met groen, met de natuur, met alles. De natuurwezens. Let's co-create with them. En dat is natuurlijk ook, hè. Want je denkt, wat voor entiteiten kunnen mij geld geven. Maar wat als het ook entiteiten met lichaam kunnen gaan zijn. Wat als het inderdaad ook wezens van de natuur kunnen gaan zijn. Die op zo'n manier gaan bijdragen als je bijvoorbeeld verbouwingen doet of dingen doet. Weet je, het zijn zoveel mogelijkheden. En ik denk dat dat fantastisch is aan deze klas. Want we gaan gewoon in gesprek, er komen vragen. Daaruit gaan we eigenlijk deuren openen. En welkom in de groene Achterhoek.
Dat. Ja, en je kan dus ook online deelnemen. Als je online wil deelnemen aan de hele dag, dan krijg je gewoon je t-shirt thuisgestuurd. En dan, dan zien we je voor de ochtendsessie en de middagsessie. Mochten jullie meer vragen hebben, dan kunnen jullie natuurlijk contact opnemen of met mij of met Ilse of Maartje, die de host zijn voor dit event. Wat nog meer? Come and join us. Come and join us. Op 10 oktober in Lievelde, of dus online. Hoe nog beter? Ja. Nou, dankjewel. Ik heb er zin in. Dank jullie. Ja, ik ook. Super. Dank jullie wel, ladies. En ik zie jullie volgende week alweer. Het is volgende week al. Ja. Oké. Ja. Doei. Doei. Hoi.